spannend ding. Ja, er zit spanning in, ja. Dit is gewoon... Het blijft ook... Als het nog is... Ik kom er nog maar een keer op Brom dan op dat... Gewoon die toets en dat heftige erop zetten. Ja. Dan gebeurt die energie die komt er gewoon uit. Terwijl het eigenlijk wel heel ingetogen werk is. Ja. Maar het is juist gewoon, het is heftig wel zetten. Ja. Maar Ja. wel in balans. En, maar wel energie spekt eruit. Ja. Een soort wonderlijke spanning terug die figuurtjes die het helemaal liets binnen op zo'n hele grote steiger en zo'n plons erin. Maar wat wel mooi is dat het niet al te gedetailleerd is. Terwijl je wel, dat blijft wel fascinerend. Je hebt het gevoel dat het er is, maar als je erop loopt, dan is het gewoon kleurvlekjes en dan is het helemaal niet zo precies. Nee. En dat vind ik er eigenlijk wel mooi aan. Als het heel precies geschilderd was, was het klaar. Dan was het misschien heel mooi gedaan, maar ik heb wel zoiets van Juist doordat dat net die grens opzoekt, vind ik het heel mooi. Zo, ik vind dus kunst, het is een heel soort kunst. Allerlei verschillende vormen, textiel en tekenen, schilderen en beeld. Voor mij is het iets zien, ik altijd een kunst. Ja. Vind ik fantastisch. Maar ik hoest het visje, de esthetiek van het del zetten. Ja. Een mooi visje, helemaal bakt, met een mooi glasje wien erbij. 60 del, dat vind ik al esthetiek. Ja. Dus ik vind het wel heel leuk dat dit erbij is. En wat ik er helemaal mooi aan vind, is dat hij niet geprobeerd heeft om op de restaurantmanier zeg maar, het te laten zien. Nee, dus het gaat nog een slag verder. Precies, en daardoor ook aan dit programma. We gaan straks proeven. Ik vind deze koppen passen heel goed bij deze manier van werken. Ik vind het een fascinerend ding. Ja. Het is in die zin niet voorspelbaar, omdat de harken maar als je dat lezen, je verwacht je daar koppen. Ja, dus alle bij de harken maar koppen, mensen trekkers. Dat is iets te volle in het voorspelbare. Ja, maar toen we dat beeld jij zeg bij de vastselectie, dan was het alleen maar dit, dan hebben we dat net zo, dat eronder. Ja. Ik denk van, dit ben van die hurdenkoppen, die passen heel erg bij dat. De manier van werken. Maar als ik dat niet zou weten, zou ik het nog steeds een heel fascinerend ding vinden. Dus voor mij is het ik vind het nog een leuke toevoeging. Ik vind het grafisch ook heel goed. Als grafiek als Lino sneden is het wel is goed in het vakmanschap. Ja. Nou, het is net een 3D. Wat wil je terug in beeld? Je wordt niet duizelig. Proberen. Deze bril is gelukkig nog te sterk voor mij. Ik zie niks meer. Ik weet niet dat hij ineens zich heel transformeert in... Ik vind het sympathiek, schilderijken, maar ik ben nog net ontzoeken. Ik vind het, en dat is het famke is leuk teken, er zit beweging in. Maar wat de rest omheen zit, is, dat is, vind ik, te min. Te min om te ontzoeken. Ja. Deze vind ik, dit spreekt mij bijvoorbeeld heel erg aan. Die spreekt me wel aan, omdat het lucht er zo mooi inkomt. En omdat het gewoon zo lekker in de... Het is mooi geheimzinnig werk. Ja, goed geschilderd. Nou ja, we hebben natuurlijk in Friesland heel soort landschapskunst. Ja. Maar die en die manier is dat die beide door die mij. Het is toch wel een kracht dat er wel op uitkomt. Dat er een beetje weer onderskiert, wat oors is. Net is geen epigone, het is net iemand die het nijdien is of zo. Zo mooi geheimzinnig vanuit de diepte opgebouwd. Maar die lijst past er ook heel mooi bij. Ja, het is 2 tegen 1. Nou ja, dan ben ik heb het 2 van mij wel aan de positieve kant. Nou, dan, dus ik zet me er net de bot. Dan gaan wij onze zin doordrukken. Ja, zo is het altijd. Ja. En die? Die? Twijfel of door? Absoluut door. Ik ben echt super enthousiast over. Oké. Ik vind het ook een heel mooi schilderij. Oké, terug. Ja. Vakmanschap, goed. Ja. De eerste materialen, dus het is echt bliksem. Perfect gedaan, goed afgewerkt. Maar dat is het net meer, maar pak me net. Mij ook niet. Dus het rekt het me nog net. Het heeft ermee te maken dat er redelijk vaak dit soort werk gemaakt wordt. Ja. En dan moet je iets hebben waardoor je denkt van als je er langs loopt, hé, maar toch. Het onderschiet er. Ja, maar ik merk ook, als ik hier nu naar kijk, zeg maar, dat heb ik ook steeds. Ja. Die kant op wel. Ja. Of als ik net waar je kijkt, maar ik wil heel makkelijk de bewijs lusten. Zo, ik vind die foto, ik vind het mooi dat die zo gepresenteerd is, gewoon als foto. Het is maar in je foto. Dat is wel jammer. Ja. Maar het is wel, ik vind het wel een hele intrigerende foto. En die compositie is heel mooi. Maar die gwozen. Vind ik ook.
Ja, wat naar de foto is, de soest al eigenlijk meer. Schema van de fotograaf, wat dat nou... om te weten precies, of dat nou een tafel is of dat of dat gewoon alle... Dat je daar altijd een ziekje naar dat. Ja.